In 1940 verkocht Marten Brouwer, zoon van de Scootse schipper, zijn fiets om daar een accordeon voor te kopen. Beppe Skipperske zong oude liedjes en Heid zocht daar de noten bij. Zo is het allejaar begonnen. Marten Brouwer vertelt zelfs in de Heerenveense Courier. De verroring in mijn leven is begonnen op een ijsfeest in de Monijn. Bij kastelein Visser, hier vlakbij, kwam een telefoontje terug dat ik komen moest om te spelen. Maar ik woon het, want ik verpoft het om op een doensfeest te spelen. Maar Visser hoorde maar aan en zei: De master hinne, de zoon van Plessie Veenstra speelt piano en Roel de Vries zal voordragen. En die speelt die oude dozen nog wel. Maar toen moest er hinne. Plessie Veenstra, die hem altijd van mij inspande, vond dat ik. En zo kwam ik dan op dat ijsfeest te lanen. Onwennig zie ik op het biljart en Plessie Veenstra zit in de hoeken de maat te slaan. Kwart daarna kreeg ik mijn eerste leerling, Roel Hoekstra. En zo verzin ik mijn eerste Trijjariksdaalders. Vanuit Gietjerk groeit de muziekschool. Er binnen zo'n 1500 leerlingen en 13 docenten. Wilst er in Gietjerk, Dokkum, Warkum, Snits, Kolm en Oldenbekeep en ook in Ljouwert orkesten binnen.
De orkesten van Brouwers Muziekschool doggen neer mij om concoursen of wedstrijden. Voetballen en hutrieden kun je dwan om punten en om te winnen. Muziekmeidjen en orenkunstvormen gaat het net om het winnen, maar om het plezier wat men erom belibbet. Uit heel Friesland komen nou met bus en fiets de besten uit alle orkesten. Samen in het schoolorkest spelen. Het schoolorkest is in 1955 opricht en oefent sneuntemiddags in het hok efter het huis van Marten Brouwer. Ze binnen regelmatig te beluisteren van de radio. Een hoogtepunt zou hem in 1957 verdwan. Een succesvolle tournee door Italië.
in Friesland wordt lesjong. De docenten binnen vaak heel wat tijd kwijt om bij de leerlingen te komen. Begelijks, Aukje Brouwer die vanuit Gietjerk met de bus naar Ljouwert. Daar neemt zij de trein naar Warkum. Op het station in Warkum stiert iemand met een fiets op haar te wachten. Dan efterop naar de Vermanje in Warkum, zo'n oorl kilometer. Daar wacht je na januari 10 leerlingen. En dan de reis in omkeerde volgorde waarom. Thuis kwam, wacht je er nog een aantal leerlingen. Ja, zulke verhalen kan elk van de 12 docenten vertellen.
Eén keer in het jaar konden de leerlingen examen doen. Individueel en in duo's konden ze gaan voor diploma's A, B, C of D. Of zelfs voor een solistenexamen. Frans van Capelle, die wekelijks met zijn Musette-orkest van radio te beluisteren wie een vaste examinator bij deze examens. Eén keer in het jaar wie er ook duo-dag. Ook dan komen diploma's helien. accordeondag op staniën staten. De beelden spreken voor hemzelf. Alle orkesten spelen op deze dag. Er is een libbende stwolledoens en vanzelfs net te vergeten de vossenjacht
onder leiding van A. Westra, die op deze dag wel vaker de leiding had.
Wat terug de Trienwouden reisget, loopt vaak stilstaan op de dik, omdat huis aan huis haast optilt van de accordeonmuziek. Lietsebaan en grote mensen hebben een eigen instrument en het is correct of haar ze oors neer als accordeonspelen kent.